De Tweede Kamer vergadert joert oer of er strengere regels komen moeten voor kunstmatige intelligentie. Hey Jennifer, Hey Reinoud. is er nog wat bad in het raad? Nou en of. Moest dit eens jaren. Ja. Zaakkundigen binnen benauwd dat ben, troch kunstmatige intelligentie, zelfs niet meer leren. Zij jouwt de helft van de ben aan dat ze als een squalopdracht maken hebben, maar de help van ChatGPT. Ja, ChatGPT, ja, daar ga ik wel van jet. Dat zijn super slimme computers die gewoon in een huiswerkmaatje kennen. Dat is toch vet relaxed? Relaxed. Ja. Nee, maar dat is toch niet eerlijk? En gevaarlijk, hè? Deze azen nemen de computers alles oers. Om mij werden die programma's gewoon verbind. Was er nou zeggen dat je gewoon bang bent voor een paar toeke computers? Ja, ik ben benauwd, ja. Deze azen werden ze vijandig, naar Meesinta, en dan werden ze gewoon de baas oerus. Weet je wat ik denk, Jennifer? Nou, Ik denk dat het een goed onderwerp is voor een podcast. ja. Ja. Dat is vet. Oké. Hey, dit is de chillste podcast met Jennifer en Reinoud. Hielen dan van tijd op de gekste vragen en onderwerpen. Komt er grif een antwoord, dus luister maar mij. Hey Jennifer, nog even over die angst van daar. Hè? Ja. Hoe komt ze nog zo benauwd? Ja, toevallig had ik vannacht echt ik minslipt. Let op. Ik lig op bed te sliepen. Serieus? Ik snurk nog helemaal net. Dat kun je helemaal net weten. Ja, nee. Doe nou. Ik snurk net en net zo bij de hand. Oké. Nee. Ik lig op bed te sliepen. Mijn wekker gaat. Ik doe mijn eigen niepen en ik zucht naar de klok. Reerde cijfers, sissen, 10 uur 's morgens. Shit, ik heb me verslipt. Ik hield me alweer aan op squallenwijze mutten en ik hield een toets. Oh nee, paniek. Ik spring oranje, doch hastig mijn kleren aan en squar het gediend niepen. Huh? Dit klopt het net, denk ik. Het is boeten heel dat juster en het is moe stil op stritten. De man is kind. Het is nog midden in de nacht. Oké, dit is echt vet vaag. Stiet mijn wekker dan verkeerd? Ik roep weer in bed en ik val weer in slaap en dan gaat die wekker weg. En waar stiet hij op 10 uur? Oké, dit wordt creepy. Ik ren naar de kamer van mijn ouders en ik zucht naar binnen en ze lezen al bed. Ik wil me weer omdraaien, maar dan zucht ik dat er iets net klopt. Als ik dichterbij kom, dan zucht ik dat ze met de eigen iepen naar het plafond staren. Haar pupillen knipperen grien en uit haar jerm komt een trie naar het stopcontact. En ik rijd je dus in paniek. Wat is de mis met mijn ouders? Ik draaf naar de kamer van mijn zus. En zij luidt erbij alsof ze een robot is die onder de oplader leidt. Een robot onder de oplader? In wat voor een enge film zit ik? Ik met je waait, denk ik. En ik ga naar Boetenta. En ik draaf naar beneden. Langs de hoen, langs de kat, die ik beide aan de stroom lissen. Dus ik rijd ze heel in paniek. Ik pak de telefoon en ik bel je 112. Nou, die telefoon die gaat door. Welkom bij Robot Service International. Ik ben uw persoonlijke servicebot, Angela. Waarmee kan ik u helpen? Ik ben helemaal gek. Bestiert mijn hele verhaal ineens uit robots? Hoe lang al? Ben ik zelfs een wollen meest? En dan viel ik uit mijn linkerarm... iets stekken. En dat is dus een stroomkabel met een telefoonstekker erom. Ja, ik word duizelig en mijn eigen beginnen te draaien en dan wordt alles zwart. Ik schrik wekker van iets dat op de groen valt. Ik lig op bed. Buiten jerk de vogeltjes fluiten en een sinnestriel skient trog mijn gedien mijn kamer in. In mijn hand had ik een kabeltje van mijn oplader vast. En ik viel mijn arm. Nou, gelukkig, er komt geen kabel uit. En ik ben dus in mijn slaap blijkbaar verstrikt rekken in die telefoonoplader. En daardoor is mijn telefoon op de grond vallen. Nou, ik zit naar mijn wekker, die staat op 4 voor zo'n. Ik ren naar de slaapkamer van mijn zus. Geen groene eigen, geen kabels. En daarna ga ik naar mijn ouders. Nou, ze liggen beide te sliepen. Mijn huid die lijkt te snurken als een barg. Die lijkt te snurken als een barg, Reinoud. Nou ja, is het gelukkig weer maar een droom. Nou, ze is dood. De chillste podcast waarbij. Hey Jennifer, Ja, wat een nare dream. ja. Misschien binnen wij al wel robots, waar ze het zitten.
Toch? Nou, oké. Maar misschien dat is gasten dat je wel van die vervelende gedachten al heel kennen. Want bij ons in de studio binnen Oorskoot, Wessel en Wietse ben echte deskundigen. Welkom jongens. Hey, misschien kun je me zelf even voorstellen, Wessel. Ja, ik ben Wessel Huisman en ik ben 10 jaar oud en kom uit Jouden. Dan komt ze uit Joure. Hartstikke mooi. En dan? Ja, ik ben Wietse Plantinga, ben 12 jaar oud. Ja, ik ben helemaal gek van scouting en boetenwijs. Ja, dat is ik wel nog niet te zien, maar dat is een prachtig pak hoor. Is dit een echt scoutingpak? Ja, dit is echt mijn eigen uniform van scouting, ja. En welke scouting zit erbij? Ik zit bij de Borgengroep in Jouwen. Oké. Hey jongens, wat denk je hem? Maar Jennifer nou benauwd wezen van kunstmatige intelligentie, wat denk je hem? Nee. Ja. Nee, nou, dat klinkt al heel positief. Hey, en waarom moet ze net benauwd wezen van kunstmatige intelligentie? Dat was ook witte Wessel. Ja, nou, ik denk net dat het zo erg is. Ik denk juist dat het die helpt, maar net voor scholen. En hoe kan het die helpen dan? Het doet werk voor die. Maar denk je dat het gevaarlijk is dan? Ja, het kan wel gevaarlijk zijn, maar robots zijn voornamelijk om mensen te gehoorzamen. Oh ja. Ja. Nou, misschien dat dus volgende deskundige hier ik nog een heel goed antwoord op had. Nog een deskundige. Ja. Bist je Waarom? nieuwsgierig of net? Ja, want Ja, nou, zit hier met Zo, waar? maar stel eens even zien wat ik hier heb. Ik heb hier pak je dan een laptop. Ja, een hele mooie laptop. Oké. Een supersonische laptop. Je hebt En een die- video bij je. Nee, heb ik hier net video bij. Ik doe hem nog even iepen. Ja. Ja. Want deze Oké. podcast gaat natuurlijk over kunstmatige intelligentie. Ja. En de gast van Joert, de deskundige gast, is natuurlijk ChatGPT vanzelfs. ChatGPT. Ja. Is dus een deskundige, joh. Ja, zeker. Oké, nou, ik ben benieuwd. ChatGPT, welkom in onze podcast. Spreeksto ik Friesk. Het spijt me, maar ik begrijp niet helemaal wat je probeert te zeggen. Nou, dat slaagt net helemaal, Nee. Jennifer. Ik denk Maar, dat... maar misschien kunnen we wat oorzeggen. Oké, komt-ie. Kun je ook in het Fries tot 10 tellen? Natuurlijk kan ik tot 10 tellen in het Fries. Hier is hoe het gaat. In 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nou, perfect toch? Nou, Best wel heel goed. Een cursusje Fries kent ChatGPT op zich nog wel broeken, Ja, toch? Oké, ja, nou ja, maar hij beziekt het wel tenminste. Nee, Huh? zeker. Dat is wel super. Ja. Maar goed, dan maar even een oor in het Nederlands. Ja, is misschien beter. ChatGPT, Oh, wacht. ChatGPT, wat is kunstmatige intelligentie? Kunstmatige intelligentie is een vakgebied binnen de informatica dat zich richt op het creëren van systemen die taken kunnen uitvoeren die normaal gesproken menselijke intelligentie vereisen. Het doel van kunstmatige intelligentie is om computers en machines in staat te stellen te leren, redeneren, begrijpen, communiceren en problemen oplossen op een vergelijkbare manier als mensen dat doen. Er zijn verschillende technieken en benaderingen binnen kunstmatige intelligentie, medische diagnose, automatisering van taken, virtuele assistenten en nog veel meer. Het evolueert voortdurend en heeft het potentieel om onze samenleving op verschillende manieren te beïnvloeden en te verbeteren. Het is een heel verhaal, Ja. maar als ik het zei, vind ik het ook wel weer spannend. Ja? Vind je het net? Nou Ik ja. bedoel, toch wel een soort dingen die het straks met kunstmatige intelligentie broeken werken. Ja. Spraakherkenning, beeldherkenning, voorspellende analyses. Ja. Maar dat gebeurt al heel lang, denk ik. Want ik Ja. bedoel, Bioradar is eigenlijk al een beetje kunstmatige intelligentie. He, die weten bij wie van spreken ik hoe het waar over jou en hoe het wijzen kan. Toch? En ze, ja, dus ja. Nee, daar is het wel gelijk in. Hey Wessel, Ja. nou bent er echt een beetje een wiskid, toch? Ja, Dreamst je wel eens van robots? soms wel, ja. Ja. Ik zou als mijn dream dat er Nee. stekkers in een jerm zitten. Nee. Oké, nou, gelukkig. Hey, hoe zou je het vinden als er robots binnen die net van echte mensen onderscheiden binnen? Ja. Nou, dan is het toch gewoon nog steeds een robot. Ja, maar dat kun je toch net zien? Nee. Ja, dat zou ik net erg vinden. Maar het is soms wel eng als er bijvoorbeeld een hacker achter zit die die wil ontvoeren of iemand dat. Ja. En dan komt die dijtje op strutten. En dan pakt hij die bijvoorbeeld. Ja, dat zou ze allemaal kennen. Hier ben ik wel een beetje bang voor. Ik ben een beetje geruststeld, maar... Maar Safie ben we nog net, toch?
Nee, blijkbaar net. Nee, oké. Het is mij nog net bad. Nee, Dat wordt denk ik wel heel lastig. Maar binnen robots die al echt op mensen liedje? Nee, die ben dan vaak nog wit. Ja, oké. Die hebben geen kleur. Nee. En ik wil robots die op hoen lieken, maar dat lieket ik net echt. Ik heb wel een robot zien die het op een dolfijn liekt. En die is net van echt te onderscheiden. Echt weer. Dat is een robot en als die sjors, dan denk ik, nou, dat is gewoon een echte dolfijn. dus het begint al wel. Het Ja. begin is er. Dat begin is er in ieder geval. Oké. En dat is misschien ook wel weer goed, want we hadden dus bijvoorbeeld nou een heel soort dolfijn in gevangenschap. Maar dat doet dan net meer, want dan kiest bijvoorbeeld een robot Ja. in gevangenschap houden, zeg maar. Ja, zo. Hey, en hoe volle haast van techniek? Ja, wel volle. Ik vind het wel leuk om te doen. Ja. Is dat iets wat waar zo letter niet heel bij vertellen was in de techniek? Nee. Nee? Waar zo letter niet heel bij vertellen worden dan? Ambulancebroeder. Ambulancebroeder. Oh. Nou ja, daar komt ook een heel soort techniek bij Jen, hoor. Ja, ik. Ja, als die in een ambulance is, zit een soort techniek in. Alweer knopjes. Ja. Hey, en wat voor lessen heeft je op school? Nou, taal, spelling, rekenen, Engels, Fries. En had je technieklessen of dat net? Nog net. Ja, soms maar Steampoint. Steampoint. Ja. Wat is dat dan? Daar ga je dan nooit aan met die klasse. En daar leert ze daar alle keer hoe techniek dingen. En nou, ze praten daar net Fries, maar ze leren wel techniek. Dan moet je bijvoorbeeld een robot bouwen of dan bouw je bijvoorbeeld iets. Moet je iets programmeren of die dingen. Oké. Wat goed. Wie is er uit? Nou, Ik ben in mijn Wessel West. En dat weer heel interessant. De chillste podcast waar hij. Nou, Wessel, bij Steampoint. Maar Wessel, volgens mij ik het meeste tijd nemen. Ik lees nog wat lang in. Ik zoek een robotschilder, maar ik heb geen geld om zo'n hele dure robotschilder te kopen. Kunnen jullie mij helpen om een betaalbare robot in elkaar te knutselen die voor mij schilderijen kan maken? Nou, het is misschien handig als je begint met een ontwerp te maken eerst. Beginnen we met mijn ontwerp gewoon met pen en papier? Ja, prima. Dan dacht ik, hier hebben we zo'n motortje. Daar zit een liedje katje in. En dan kan hij rondjes draaien. Moeten we dan dit motortje nog vasthouden? Of kunnen we wat betekenen zodat hij kan staan? Dat doen we die perceel erin. Zetten we die del voor een doek. Dan geven wij even een bakje koffie eraan. En dan doet dat ding zijn ding. Ja. Dit is een motortje dat ronddraait. Deze stuurt dat motortje om. Deze kan je verbinden met de iPad. Oh jeetje. Je met een poorten onder. Ja. Wacht, past het natuurlijk niet? Dit zijn al lietse buisjes. Misschien past dat er toch in? Oh Aan de ja. andere kant, denk ik. Nee, het past er net toch in. Maar... Nee, past er net terug in. Geen Maar houding. het is wel een goed idee. Oké, dus we hebben nu een soort van robot maken waar Azen een perceel in kan. En bovenop zit, ja, het lijkt wel een beetje op een popke, vind ik eigenlijk. Ja. Hebben we weer een oorstankje daar zetten van ongeveer, nou wat is het, 12 centimeter, 3 centimeter. En daar doen we Azen een perceel in. Zo. En nu is de volgende stap. Ja, ik zet nou het motortje. Eerst moet hij even... Wat moet er eerst? hij moet eerst hiermee verbinden. Oh, dus zet even de Bluetooth aan. Verbinden. En nou verbindt hij hem denk ik maar die tablet. Ik hoop het. Ja, we zetten hier even een wachtmuziekje op. Was hem vast? Ja, ik hou hem vast. Dan doe ik hem om. Hey. Het gaat beter. Wacht, ik zeg iets. Wat is dit? Het is zo'n plateautje. Oké, Wessel, ik denk dat wij een prachtig prototype maken hebben. Ik. Zullen we meester Tuin nog heel even vreten wat hij ervan vindt? Dan zetten we hem aan en drinken wij een bakje koffie. Ja. Zo, dat ziet er al heel mooi uit. Heb je hem ook getest? Ja, Oh ja. dat kan ik Shell even natuurlijk. Ja, zeker. Oh, wauw. Ging het in één keer goed? Ja. Nee, niet in één keer. Zullen we nog één keer Shell letten? Ja. Ja, ik ben super benieuwd. Maar dit Zal ziet er we al heel even mooi uit. Ik zie achterkant? allemaal cirkels bij elkaar staan. En het wordt een soort abstract kunstwerk. Nou, ik denk dat we daar wel wat mee kunnen.
En ik vind het ook mooi dat je dus niet gelijk bent gestopt toen het niet helemaal in één keer goed ging. Nou, laat maar even zien. Ik ben heel benieuwd. Ik zou zeggen, opdracht geslaagd, jongens. Yes! High five. De chillste podcast waardij. Hoe cool dat Steampoint, Wessel. Ja. Als we die robot ik in Steampoint maken? Nee, heb ik helemaal zelf gedaan. En doet hij het ik? Ja, met kom je zo om dan? Ja, toch even. We zorgen echt een hele vette robot op de tafel staan. Het lijkt wel een beetje op Lego, Wessel. Is dat ik zelf net? Ja, het is technisch Lego. Technisch Lego? Oké. Had een green hol, er zitten wat tritjes om. Maar hij is wel echt helemaal trielers, of net? Ja. Is dat? Alle keer gloedjes komen eruit? Heel cool. Heel cool. Ja, het lijkt wel of je een dikke gun in de hand had. Het die ik. Had hij dat ik? Nou, dat Ja. geef ik straks, hè? Oké. Maar juist die vlakjes ik, want alle keer logjes komen Ja. eruit. Oh, dat is een hol, hè? Hier weer een reet en een blauw logje. Ja, Ja. en dit is gewoon voor de wifi. En had hij nou, ja, kan je rieden? En had hij nou aan de ene kant een zaklamp in de hand en aan de andere kant had hij een gun in de hand. Oké, Ja. hij komt nou op mij aan, daar ben ik eens heel wies. Ja. Oh, ja. Oh. Ja, die gun Nee, die gaat nee. nou rug tot Nee, mij, nee, hè? Ja? Nee, net Ietsje wel. Net rechter zitten. wezen. Oké, allemaal. Dat viel niet in. Oh. Achteruit. Ja, dat wordt Jennifer met Oh, een oké, Oké, nou, ja. ja. Jennifer wordt ook gelijk Oh, Hey, ja. terug het hest. Hartstikke mooi. Oh, man. Heel erg tof. Maar Wessel, is dat een ding duur? Heel duur. Ja, en dat zal wel weer, want volgens mij het is een reclameafdeling voor deze podcast. Ik werd een prachtige duur artikel betocht. De chillste podcast waardij. Visto's kwallen extra zonde van die tijd. Oeren en oeren binnen zitten en opdrachten meidje. Dan hebben wij de oplossing. Maar de Squall Clone 2000. Een clone van die cells die voor Dina Squall gaat. Zo'n stoot in wankjes die sto volle belangrijke viest. Uitsliepen of gamen. Die juf of master zal het net in de gaten houden. In 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En de Squall Clone kan nog volle meer. Rekken je voor alle hersen knutsel je voetballen op het Squallplein. En zelfs koffiehelly voor alle masters en juffen. Dus bestel hem nou voor de speciale introductieprijs van maar €25.000. Getching! De chillste podcast waardij. Hey, Reinoud. Ja. Ik weet gewoon dat je enorm van de gadget bent, of net? Nee, helemaal net. Ik heb een robotstofzuiger en ik heb een robot dweiler. Ik heb een robot minder gekocht. En ik kan al mijn vluchtingen in de hoes uitzetten met mijn telefoon. Wat daar dus? Valt echt heel mooi. Ja, Hey, maar toch? wat wie dan die allereerste gadget? In die lippen, hè? Die allereerste gadget in die lippen. Nou, dat vertel ik liever net eigenlijk. Hoezo net? Skammerstodie? Nou, misschien een beetje. Ah, je kerst dus je vertrouwen, ja? Dat, Ja, weet je? Ja. Ja, zo, ja. wat wie die eerste gadget? Nou, mijn eerste gadget, dat was een Tamagotchi. Een tamawatten? Een Tamagotchi. Oké. Wat is dat? Nou, het zit zo. In de vorige podcast, die hebben Wessel en Wietse natuurlijk jet, vertelde ik over de hoen van ons borle. Ram en Stijn. Door je die kennen leerde, wie ik net meer benauwd voor hoen en hoe ik er zelfs echt heel graag in ha. Els hierop na hoop ik dat ik een hoentje op mijn jitje krijg zo. En om mijn ouders oer te herinneren, die ik altijd van die vervelende klusjes om te litten dat ik wel een hoentje verzinnen. De afwas, stofzuigen, oprommen, jasminen en servetten. Maar helaas, het hoopt net. Ik mocht geen hoen van mijn ouders. Wij binnen ommers haast nooit thuis, zei mijn hart. Waar zal die hoen dan uitletten als het ruimt? En dus mem, wist wel hoe duur hoenenbrakken binnen? Waarom het die stront op? En zo'n best, die miegt alles onder. Nou sa, no way dat ik een hondje kreeg. Maar goed, na 4 hoopje en zeuren om een hondje, vonden mijn ouders het echt wel wat sneu. En dus kwam us heid op een idee. Ik had wat op televisie zien. Dat krijgt wat voor us randje is, zei hij in dus mem. En zo kreeg ik op mijn jitje het liefste cadeautje dat ik eer kreeg hier. Ik pak het uit en sjog een liets plastic eiken met een mini beeldschermpje erop. Alsjeblieft, ha, zei mijn huid plegerig. Het is dan geen hoen, maar wel het
eerste digitale hoesdier ooit. Een Tamagotchi. Uit Japan. Oh, ja, nou weet ik het weer. Ja, dat heb ik wel zien, want mijn zusje, ik in, dat is een lieds, computerke. Mijn beestje erin was verzwargimmers, toch? Ja. Ja, oors giet er neer. Ja, correct. Op het schermpje kwam een babybisje uit een ei. En om te groeien en gelukkig te wezen, hier dat bisje ondacht nedig terug te botsen, dat je in te praten en zagen neemt eten te jaan. Wat een stom cadeau, roep ik naar mijn huid. Ik wil een hoen. En ik roen leuk voort naar mijn kamer. En in één begint mijn Tamagotchi te piepen. Ik pak hem uit de boezem en 2 pixelerige puppy-eegjes joggen me om. Hij wil aandacht. Een heel uur later had ik de Tamagotchi nog heel tijd. Mijn huid had sorry zijn. Hij dacht echt dat ik zo'n super hippe gadget leuk vind zo. En eens hier ik wel gelijk. Mijn Tamagotchi en ik binnen onafscheidelijk en ik verzwaar hem vet goed. Dus op een snijtemorgen kwam ik uit bed. Als ik de keuken hierin, zag ik Heid en Mem aan tafel zitten. Ik schrik me wild, want er lag een dik steek touw op tafel. Kom eens even zitten, zei Heid. Hoe gaat het maar in Tamagotchi? Vreeg hij. Nou, ik ben een beetje vertwijfelend, zei ik. Goed, hij groeit als kool. Hoezo? Nou, ik ha zien hoe goed als to voor hem zwaargest. En dat had mij en Mem ek aan het denken zet. Misschien bist er wel ta on een echt hoesdier. Zorg maar eens wat er in de bijkeuken op die wachtet. En neem deze riem mee, dan kist hem direct even uitletten. Wauw, dus toch een hoen. Ja, vet hè? Ja, echt geweldig. Ik wie helemaal uit te schroeven. En in de bijkeuken zie je het. Bente! Bente dus. Een brune Labrador puppy. Het wie het beste van me ooit is ook aan. Echt weer. Cool. Hey Wietse, is toch ook een hoen? Oké, wie heet die? Baloo. En gisteren vaak met erin, lekker de natuur in? Nou, dat doen mijn hart en Mem, want het is nog een pup. Oh, het is nog een pup. Maar volgens mij best toch wel gek op buitenlezen, want het is bij de scouting. Klopt. Cool, en vertel eens, wat doe je er al gek? Tja, we doen vooral ook heel veel speeltjes. Ja, Maar we beginnen ook te pionieren. vertel, pionieren. Dat is voor mij, hout en balken iets leuks bouwen. Maar touw en zo. Cool. En we hebben het natuurlijk over computers en natuurlijk ook over scouting. Maar als alles nou toch computers oernaam worden zo. Denk je dat als computers de wereld oernemen of wij dat als meesten Olympië kennen? Ik denk dat we wel kunnen Olympië, maar zonder al die computers net, denk ik. Dus als we echt net al die dingen hebben. Nee. En als we nou op het kraambestje in de winkel loopt, Ja. ga je dan een telefoon bij de hand of dat net? Ja, maar meestal broeken we hem net. Oké. Oh, dus wel echt back to basic. Ja. Cool. Mooi man. Hey, en computers lossen een heel soort problemen voor je op. Maar moeten wij net zwaagje dat wij het zelfs goed leren? Ja, dat zou wel het beste wezen als de mens het zelf leert. En net onder alle computers oerlit. Nee. Want ook bouw je natuurlijk tenten als je hem daarnaast op kam gaat. Ja. Nou, ik kan me net voorstellen hoe een computer een tent voor die opbouwen moet. Dus we moeten wel een beetje het zelf ik nog steeds leren. Ja. Of heeft hem daar wel dingen voor op kamp die in broeken? Nou, alleen nog hamers misschien om de spek in de grond te slaan. Ja. Je nog dus heel veel dingen samen op scouting. Heel veel gearwerk je met elkaar. En dat is natuurlijk wat daar dood in plezier uit hellers volgens mij. Dat is het leuke. Is dat een van de redenen waarom als het op scouting zit ik? Ja, toch meer te jaren te werken, ja. Ja. Cool. Hey Reinhard, hoe komt dat eigenlijk bij jou, dat gearwerkje? Ja. Gearwerking. Hoe Ja, gaat het een beetje lekker? Ik ben dus al bij Wietse op scouting. Hè? Ja, daarom. Dat gaat goed, Wietse, toch of niet? Ja, zeker. Hè? Dan is het best om mij te spreken. Ja. De chillste podcast waar wij... Hey, Z, oh, oh. Goed zo, goed zo, goed zo, zo.
Nou, ik ben aangekomen in de Jouwer en ik zag hier naar het clubgebouw van de Borgengroep van de scouting. Boetens 20 scouts en ze zijn nou dwaande met het officiële gedeelte, de opening. Dus ik moet een beetje zacht praten. Voor de aanwezigheid Olaf, Hildau, Rivka, Elle, Jant, Matthijs en Wietse. Elle, wil jij openen? Mag ik de vlag van Olaf en Rivka? Ze doen een bepaald teken en ze gaan nou de vlaggen losmaken. En de vlaggen zitten eigenlijk in een soort van knoop om de vlaggenmast. En nou leert Rivka even een spierballetje en die loopt nou de vlaggen omheen. Ik jij nog krijg je Wilhelmus, maar het is wel fantastisch. Rivka doet zo'n dikke knoop op de vlaggenmast. Ik denk dat Rivka een hele dikke stwarm verwacht. Ja, helemaal goed. Mag ik de wet van Jant? Een scout trekt er samen met anderen op uit om de wereld om zich heen te ontdekken en deze meer leefbaar te maken. Een scout is eerlijk, vriendelijk en zet door. Een scout is trouw, waardebewust en zorgt goed voor natuur. En een scout respecteert zichzelf en anderen. Nou, dan gaan we vandaag levend stratego doen. We weten allemaal wel hoe het moet, geloof ik. Die jongens tegen mij. Dan gaan we even naar het veld hierachter. We hebben de groep in twee groepjes opgedeeld. De jongens in de famkes, dat doen ze graag. Nou, in de famkes gaan hun vlag verstappen. En wij gaan onze vlag als jongens gaan we de vlag verstappen. En dan krijgen ze kaartjes. En dat is hetzelfde als het badspel stratego. En dan moet ze in tussentijd proberen de auto te tikken en de vlag te vinden. Een soort afwisseling heb je dan wat. Dat maakt het wat spannend. En heel sportief werk, of niet? Ja, zeker. Ja, het is wel... ja, je moet op je best wel net autotek te worden, maar ik om de vlag te vinden. Nou, ik ga nou even met de jongens mee en dan gaan wij de vlaggen verstoppen. Maar het is niet een echte vlag, het is dan de das van Wietse, dat is dan ook de vlaggen. En dan met het orenteam, natuurlijk zo gauw ook die vlag vinden, dan gaat hij hem voelen. Dus ik ben heel nieuwsgierig hoe dit ook gaat. We rennen hier echt midden in het green tussen de bjemmen. Ik kan misschien ook wel jaren. Die zo'n sissie, die kan je elk moment een wolfje komen of een slang of weet ik veel of wat. Nou, ik zou meer die kant op doen. Ja, waarom? Je moet een beetje op een onverwachte plek doen. Frederik die shot even mooi, had de vlag wel een goede plak om te lezen. Ja, ik ben meer maar eens controle dat de vlag net te diep verstapt wordt of de 4 voet of okay. geen BM ophangen wordt of ja, zo. Ja, precies. Want je bent natuurlijk wel eerlijk blijven. Zullen nou even naar de sturen? Ja. Want ze moeten er dus wel bij kennen, dat is heel wichtig. De vlag had zijn plak krijgen. En nu moeten we dus zien wat er gebeurt niet. Het is zo'n team. Een stadskut. Dan gaan wij zieken naar de vlag. Een tactiek is dus dat Ian een beetje bij de vlag bloot. Maar ja, dan kun je misschien verrieden bij de vlag live. Maar hij kan ze ook weer misleiden. Iedereen de hoogte in Ja. Oké, nou beginnen ze dus te draven in het green. Dan zie je voor op zien naar de vlag. Beide teams. Ja, zie je voor het zietje. Ik weet niet wat er lekker gebeurt. Maar ze draven hier al je gekken toch ook heen. Ja, ja. Maar Wietse zit midden tussen de BM, want dan zie je waar de vlaggen dan uit. Ja, ik heb dik zeker een mooie stak. Nou, ze zijn nog echt heel druk op het zietje. Beide teams hadden volgens mij net een vlaggenvoer. Het is dus heel dreig om die vlaggen te vinden. En ja, de beide teams zijn echt als speurneuzen hier toch op het green aan het zietje. Hier om best wel een goede plak best. En waarom draven ze nog zo'n hut achter je mond? Nou, ze denken dat ze mij kunnen verslaan. Oké, precies. En ik weet net wat voor kaarten had natuurlijk. Nee, dat snap ik niet. Waarom is het nou zoveel leuker dan thuis achter de computer zitten? Nou, dit is gewoon maar steun gewoon naar buiten. En dan is het gewoon leuker omdat het ook word ik in het echt just. Dan kan je nog verhalen vertellen. Ja. Als het mooi maakt of zo. Ja, precies. Nee, dat is ik zo. Dus onze podcast is ook kunstmatige intelligentie. Misschien is het wel een computer die bijvoorbeeld uitziet bij de vlaggen laat. Ja, maar dat is wel minder leuk, want dan ben je heel snel kleren. Maar dat is online, als je weer achter een beeld gaat. Ja. Maar als je bent nu buiten en je kan wat leuks doen met elkaar, dus dat is het leuke eraan. Want waarom er nog zo weinig band dit toch? Nou, omdat ze denk ik niet realiseren dat is wel leuk. Nee. Ja. Dus dit is eigenlijk een oproep. Ja. Kom naar scouting. Olaf, lekker! Olaf, pas op! Ellen is daar! Olaf, toch even! Wat moet je dan doen, hè? Ja, lekker, Olaf.
Nou, voor mij is er een vlag op. Ja, Elle! Wat is dit er voor Hoppa! Zo, Rivka, dat is wel even fantastisch, hè? Levend stratego. Ik is super zelf, ik zin om even mij te doen. Maar Rivka, wat betekent nou scouting voor jou? Ik vind het serieus echt heel leuk. Ik zou hier nog lang willen blijven. Wat leuk. Wiels de scouts met de volgende opdracht bezig binnen. Dat is een A-frame mooitje. Dat is dus een hele grote A van pjellen. En op de horizontale liggen de shit en scout. En 4 scouts zijn eromheen. En die hebben alle een touw in de hoorn die met ze strak loeken. Om het A-frame in balans te houden. En om steeds stappen te zetten met de A. Dus van de ene poort van de A naar de andere poort van de A. Moet ze de stappen zetten. Naast mij zit Dirk. Dirk, dat bist al 40 jaar belutsen bij de scouting. Ja. Echt al heel skoft. En we hadden het in deze podcast hebben we toen kunstmatige intelligentie. Zo'n band hadden dingen met het dwaamskwallen en dat soort dingen. Maar deze band die kiezen er toch wel bewust voor om dat net te gebruiken, maar bij scouting te gaan. Ja. Maar waarom is dit nou zo leuk? Omdat het misschien al bijvoorbeeld dit creëren is aanframen en met samenwerking toch een mooi ding te maken. En ervaringen te doen die steeds terugbruiken. Ja. Ja, zou je die letterbroeken kennen? Ja. Zou het nooit vervangen worden kennen door kunstmatige intelligentie? Nou, ik denk net dat kunstmatige intelligentie een A-frame maakt het met een stukje touw en een knoop en dan dit plezier te hebben, zeg maar. Nee, dat denk ik niet. De chillste podcast waardij. Hey, superleuk. Heel goed ding. En volgens mij gaat het scouting dus echt op dat gearwerkje. Maar ja, kan je je voorstellen dat er ooit een tijd komt misschien in de scouting dat al die techniek het oer neemt? Dat je met VR-brillen bezig bent? Nee, dat kan ik me net vaststellen. Want hoe lang bestaat de scouting al? Scouting bestaat als het goed is al... ik bedoel, Use Borgengroep bestaat al volgens mij iets meer dan 100 jaar. Oké. Dat is wel heel lang, hè? Ja. Ja. Oké, dus geen VR-brillen in het bos? Nee, zeker niet. Ik heb wel net keer goed dat scouting er 100 jaar uitzocht. Ja, er is er een idee bij. Hoe denk je dat het... Ik denk wel de vliegende auto misschien. Want die komt er al on als het goed is. Ja. Maar verder zoek ik het net weten. Hoe denk je dat de wereld er 100 jaar uitziet? Ik denk heel volle, robots, denk ik sowieso. En dan hebben we net meer auto's die, wat weet ik, auto's die krek boven de groen zweven. Of net auto's met wielen en gas en zo. Maar auto's op elektriciteit of die waterstof. Waterstof. Ja. Dus wel een gekke tijd wat er aankomt. Ja, en denk je dat we daar zeg maar, die kunstmatige intelligentie volle bij zullen broeken? Ja. Ja. Oké, kun je je voorstellen? Iets bedenken was denk nou daar geven we die computers die voor u snijdenken kennen. Ik zou het ideaal vinden dat ik bijvoorbeeld aan het werk ben en dan denk, de wasmachine, die stiet net aan. En dat mijn brein dan, plop, en dan ineens die wasmachine aan, suk iets. Ja. Toch? Ja. Ja. Dat die brein kan lezen, wat je wil dan. Ja. En dat hij het dan automatisch doet. Dat zou ik wel heel gek vinden. Ja. Dat zou ik echt net leuk vinden. Maar ik denk net dat dat goed komt. Want als je nou denkt van, dat moet je doen. Maar dan wil je dat eigenlijk net doen. En is dat het verkeerde wat je denkt. Maar doet de robot ik verkeerd. Ja, dus best bijvoorbeeld lelijk, ja. En dan denkt iets en dan gebeurt het per ongeluk misschien. Oh ja. Maar denk je dat de kunstmatige intelligentie dan de wereld oorneemt? Ik hoop het net. Maar... Ik denk wel dat het voor... Ja, we kennen een vreetje. Zullen we het vreetje? Ja, vreetje. Prima. Ja. Ik ben benieuwd. Hallo ChatGPT. Neemt kunstmatige intelligentie de wereld over? Hallo, kunstmatige intelligentie KI heeft inderdaad de potentie om verschillende aspecten van ons leven te transformeren en heeft al grote invloed gehad op diverse sectoren. Hoewel KI snel evolueert, is het belangrijk om te begrijpen dat het idee van KI die de wereld overneemt vaak wordt geassocieerd met science fiction en speculatie. Op dit moment is KI nog steeds afhankelijk van menselijke input,
programmering en training om te functioneren. Hoewel het in staat is om complexe taken uit te voeren en menselijke prestaties te evenaren of zelfs te overtreffen op specifieke gebieden, heeft het geen bewustzijn, intentie of autonomie zoals mensen dat hebben. Het ontbreekt aan emotionele intelligentie, creativiteit en intuïtie, die belangrijk zijn bij het nemen van veel beslissingen en het begrijpen van de context. Daarom is het onwaarschijnlijk dat KI de wereld zal overnemen op een manier waarop het de mensheid volledig vervangt. Het is eerder een krachtige tool die ons kan helpen onze mogelijkheden uit te breiden en uitdagingen aan te gaan, maar het zal altijd afhankelijk blijven van menselijke sturing en verantwoordelijkheid. Weer een lang verhaal, maar wel precies wat Wessel en Wietse is. Ja. Als we er zelf bij bloeien, dan komt het goed. Komt erbij horen. Ja, dat denk ik. Ik vind het wel spannend, mag ik eerlijk aan. Maar goed. Hey, ik had nog even een stelling van je thuis. Stel, hè. Je wordt dropt midden in de bos, maar de hele klosse. Ja? En dan moet je hem kiezen. Of je hem hebben een kaart, een kompas en een zaklamp om het paard weer om te vinden. Of je hem broeken een vet handige app om het paard weer om te vinden. Wat zou je hem kiezen? En Do? Ja, kompas, zaklamp en kaart. Ja, waarom? Nou, dat vind ik wel het leukste. Ja, ik denk letterlijk dat een robot het voor die doet. Maar ik vind het leukste een kompas en zo. En kun je ook kaart lezen? Ja. Dat is wel handig. Wietse? Dat is wel Ja, ik vind een kaart, zaklamp en kompas echt wel fijner. Want mijn telefoon, die app, hashtag batterij. Nou, stel dat die op is. Heel goed, ja. Dat is wel een hele goeie, ja. Dat is wel een goeie neer, ja. Oké. De batterij legen, ja. Heel dan goed. is het natuurlijk de spreekwoordelijke Sjaak. Ja. Laat dus ik even weten wat Jim zo'n kiezen. En dan de volgende podcast, Reinoud, die gaat over een beest. Die is misschien wel, terwijl als je die speurtocht aan het wam bist, zou maar Jim komen kerst. Wist hem? Ja. Wat is het? Een wolf. Een wolf. Klopt helemaal. De volgende podcast, die gaat door de wolf. Spannend. Ja. Jongens, dankjewel hè. Alsjeblieft. Graag gedaan. En de robot, ik bedankt. Ja, en ChatGPT bedankt. Ja. Iedereen bedankt. Hey, dit is de chillste podcast met Jennifer en Reinoud. Hielendal van Dijk op de gekste vragen en onderwerpen.